Normaal gesproken vindt de lintjesregen in april plaats in de burgerzaal van het stadhuis. Dit jaar werden de onderscheiden mensen thuis gebeld, omdat er geen samenkomsten mogelijk waren in april. De ceremonie verliep dit jaar dus anders vanwege de coronamaatregelen. Hallo. Van harte welkom op deze feestelijke dag. Zometeen komen twee collegeleden aan. Het college van burgemeester en wethouders reed op vrijdag 3 juli in feestelijk oranje versierde toektoets van het stadhuis naar 3 locaties in de stad. De wethouders Judy Bokhoven en Bert Wijbenga overhandigden bij Landhuis de Olifant de koninklijke onderscheidingen van de jaarlijkse lintjesregen op een alternatieve manier aan gedecoreerde Rotterdammers. Je hebt dingen gedaan voor anderen. En dat vinden we zo belangrijk, dat is zo geweldig. Dat is waarom Rotterdam een hele gave stad is om te wonen, te werken en te leven. En het heeft de koning behaagd, op voordracht van mensen die dat gedaan hebben. En het is beoordeeld door allerlei autoriteiten. En u heeft geen misdrijven gepleegd, voor zover wij weten. En daarom krijgt u een heel bijzonder ding op uw borst. Mooi, hè? Mooi. Waar krijgt u dat voor? Hij krijgt het voor zijn activiteiten in de amateurfotografie. Ja, ja. Daar is hij. Hij is een verwoed amateurfotograaf. En al zijn hele leven lang eigenlijk. En daar doet hij veel vrijwilligerswerk in. Dan mag ik vragen of wethouder Bokhoven de eerste onderscheiding wil uitreiken aan wethouder Blok. Meneer Wijmega, zou u iets meer daarin willen hebben? Ja, meneer Wijmega mag blijven. Ja, en heeft u een vrouw? Ah, dat gaan we niet doen. Mooi, hè? Ja, het is wel gek en zo. Waar heeft u de onderscheiding voor gekregen? Voor vrijwilligerswerk bij De Pol, een omnivereniging voor kinderen met een beperking. Voor de stichting My Breath and Music. Die muziekinstrumenten uitleent voor kinderen met motorische beperkingen. Mevrouw Slee. Dankjewel. Is de dochter hier bij de foto? Dat is leuk. Ja. Gaan we natuurlijk een hele afstand. Ja. Ik ga ze hier wat er gezegd is. Dus ik even kijken hoor.